ik lichamelijk verslaafd ben geworden. Toen kwam ik besef dat ik echt een probleem had. Ik zag het zelf niet in. Dat dat ook een probleem is voor je kind. Helen, jij werkt in de Borg. Ja. Wat is de Borg voor instelling? De Borg is een gezinskliniek vanuit verslavingszorg Noord-Nederland. En wij nemen hier ouders die verslaafd zijn en hun kinderen nemen we op. Behandelen we een jaar. Wat het lastige van de verslaving is dat daar zoveel energie en zoveel tijd in gaat zitten om een middel te krijgen. En dan heb je geen geld, dus dan moet je weer aan geld komen door criminaliteit of in de prostitutie te gaan. En dan heb je te weinig tijd voor je kind. Plus dat heel erg onder invloed het natuurlijk ook gewoon gevaarlijk is om een kind bij te hebben. Ik gebruik de drugs om er voor mijn kind te kunnen zijn. Om rechtop te kunnen blijven staan. Eigenlijk is elke situatie een situatie om te gebruiken. En om je gevoel uit de weg te gaan. Ik denk dat ik hem misschien wel kwijt was geraakt. Ja. Hoi, ik ben jou. Cindy. Hallo, mag ik binnenkomen? Ja, kom binnen. Dit is mijn woonkamer. Ja. Hier vertoeven wij meestal 's avonds of 's middags. Ja. Slaapkamer. Dat je dat allemaal hebt, joh. Ik had verwacht dat het veel kleiner zou zijn. Ja, groot, hè? Ja, mijn huis is niet zo groot als dit. We zitten hier in de Borg. Hoe ben jij terechtgekomen? Ik zit hier omdat ik verslaafd ben. Hoofdzakelijk verslaafd aan speed en GHB. Ja, en alcohol. Maar hoofdzakelijk? Dus... Ja, ik ben eigenlijk al heel jong begonnen met drugs. Op mijn 12e al. En op mijn 14e gebruikte ik al elke dag. Rookte ik elke dag wiet. Ik snoof toen al. En ik gebruikte ook pillen. En dat is eigenlijk altijd maar doorgegaan. Op je 14e snoof je al. Ja. Gebruikte je al. Ja. Dat vind ik wel echt heftig om te horen. Is ook heftig. Ja, ik deed het gewoon voor een goed gevoel. Om ook gewoon om problemen te vergeten. En om gewoon, voor de lol eigenlijk. Het weglopen. Ja. Het weglopen van problemen ook. Ja. Wat voel je er dan bij dat je nu hier in de Borg zit? Het voelt goed. Maar? Maar het is ook heel moeilijk. Want je bent je vrijheid kwijt. En ik vind het voelen vooral heel moeilijk. Ja, het klinkt heel gek. Maar de echte emoties die een mens heeft, die vind ik het meest moeilijk. Come on. While the rain is gone, slow down, breathing on your own, and the world keeps spinning around while we're diving in, and the world is bringing us down, leaving marks on our skin. Waar staat dit voor jou? Dit staat voor 3 fases uit mijn leven. Zeg maar, dit is nu de behandeling. En ik heb verschillende kleuren gebruikt. Het zwarte is nog de verslaving wat nog meegaat. Dit gaat ook nog een stukje mee in nu, van vroeger. Het blauwe staat voor mijn verdriet. En het groene is bang. En het paarse staat voor de rust die ik zoek. Dus op die manier... probeer ik mijn gevoel uit te beelden, hoe het is. En maak je veel van dit soort dingen hier? Ja, eigenlijk wekelijks. Met Olga. Nu wonen jullie samen hier in de Borg. Ja. Groeit hij hier dan op als een ieder ander kind? Of is het anders voor hem? Nee, voor hem is het precies hetzelfde. Hij komt uit bed, ik haal hem uit bed, ik kleed hem aan, we ontbijten samen, ik breng hem naar de crèche. Het is eigenlijk net alsof je een eigen huis hebt met je kind, want ze proberen, het moet zo normaal mogelijk zijn voor hem. Alleen als hij op de crèche is en als hij slaapt, dan ben ik bezig met therapie en daar merkt hij niks van.
nu hebben wij het hier zo over. Maar er zijn vast ook mensen die zeggen, ja, maar hoe heb je er zo'n bende van kunnen maken? Ja. Terwijl je wel een kindje hebt. Ja. Wat vind je daarvan? Ja, dat snap ik wel. Maar ja, je weet pas hoe het is als je erin zit. En het is misschien geen excuus voor mogelijk, maar je doet het niet bewust om je kind kapot te maken. Dat doe je niet. Het komt gewoon door het leven en door wat je mee hebt gemaakt. En soms is de drugs ook een redding voor een mens. Om er gewoon te kunnen zijn. Gewoon, ja, er te kunnen zijn. Om niet je verdriet te laten zien en alles. Vertel dat ik daar niet meer... Dat druk je weg met drugs. Maar ben jij dan ook boos op jezelf? Natuurlijk ben ik boos op mezelf. En verdrietig. Maar ik kan daar wel bij stil blijven staan, maar ik leef nu. En ik leef niet een jaar terug. Ik leef nu. Ik moet er nu voor mijn kind zijn en ik moet nu naar de toekomst. En ik moet niet terug in het verleden. Daar kun je wel, daar heb ik heb erom gehuild, ik heb erom gejankt. Ik heb er alles om gedaan. Maar je schiet er niks mee op. Dus dan sta je nog wel achter het feit, toen moest ik gebruiken. Ja, misschien wel. Je moest gebruiken? Nee, ik moest het niet. Maar ik deed het gewoon. Ik zag de ergte niet van in. Ondanks je kind? Ja. Ik zag het niet in. En ik wou het ook niet inzien. En nu wel. En daarom ben je hier? Ja.